uiteindelijk voor Rodania. Deze overwinning Tim Melier, hoe was de etappe? Heel hectisch, om het kort samengevat te zeggen. Ja, nee, heel hectische etappe. Ja, het was proberen op elk moment van voor te zitten, wat heel moeilijk is. En, als uiteindelijk de goede wire gevormd wordt, ben ik als laatste man mee. Dus ja, een beetje met geluk mee, denk ik. En ja, uiteindelijk ook met goede benen. En dan was het een kwestie van gewoon vooraan te proberen blijven en me niet te laten verrassen. En ja, kan het mooi afmaken in de sprint. Als je dan kijkt naar de afgelopen tijd, had je deze overwinning op voorhand verwacht ergens? Ja, eigenlijk wel. Ik was goed opgestaan. Als ik kans maak op winst, dan weet ik het 's morgens dikwijls al. Dan voel ik het al een beetje van binnen. Maar ik had dat de afgelopen 3 weken eigenlijk al. Maar ja, en, door omstandigheden bleef de overwinning wat langer uit dan naar mijn gevoel. Maar ik ben blij dat ik vandaag de World Tour koers kan de rit winst pakken. Had je de waaiers op voorhand verwacht? Ja, toch wel. Het was te voorzien eigenlijk, ja, met al de wind die er staat en open vlaktes. En ook het peloton, heel peloton wist iedereen het, want iedereen wil van voor zitten. Het was van in de start eigenlijk ja, gefocust zijn en proberen ja, de hele dag vooraan te zitten. Heel veel sprinters die haalden die eerste waaier niet. Hoe kon je er nog bij zitten dan? Ja, hoe dat ik het gedaan heb, weet ik niet. Van Avermaat zat er gelukkig 3 plaatsen voor mij als er een gat viel. Die kon het gat dichten en ja, dan een beetje verder ging het terug op de kant en was het terug aan het scheuren en dan moest de Nederlandse kampioen het gat laten en ik kon net het gat nog dichten en als laatste man mee. En morgen als laatste in de tijdrit, dat lijkt me ook wel fijn, omdat je de leider bent nu. Ja, maar ik heb mijn tijdritfiets al heel lang niet gezien, dus ik hoop dat ze hem bij hebben zelf. Nee, die hebben ze sowieso al bij, maar het is niet mijn discipline. Je moet geen wonderen verwachten. Gefeliciteerd in ieder geval met deze etappe en wie weet volgen er nog een paar na morgen. Ja, ik hoop het in ieder geval. Dank u.